The country of Sweden has drawn a lot of attention. Sweden has been something of a test lab. The herd. They call it the herd. The Swedish experiment with coronavirus. To impose no lockdown. During the coronavirus epidemic. Sweden is suffering very gravely. You know that, right? En plots was Zweden wereldnieuws. In volle pandemie ging zowat heel Europa in een nooit geziene lockdown. Iedereen keek naar elkaar. Alleen Zweden volgde stuurs een eigen koers. Winkels, cafés en restaurants bleven open, de grenzen ook. Het leek wel of het leven in dit gekke land gewoon doorging. De Zweedse coronastrategie sprak tot de verbeelding. Vanuit het buitenland klonken reacties van ongeloof, verontwaardiging, maar ook jaloezie. Ja, jag tycker nog att den är bra. Att de har hållit fast med. Det har ju varit mycket diskussioner. Men jag tycker det är bra. Jag tror den är jättebra för alltså det funkar ju. Håller man avstånd och tänker på vad man gör och med bra bra hygien. Jag tror att man kan klara sig rätt bra. Peppar peppar, ta i trä som vi brukar säga här i Sverige. Dit is wat de meeste Zweden antwoorden als je ze vraagt hoe het land de coronacrisis de afgelopen 6 maanden heeft aangepakt. Al zijn er natuurlijk ook andere meningen. Vi håller inte direkt med de här officiella rekommendationerna. Vi tycker att kanske man är lite slarvig, att man inte följer det som man följer i världen. Vi måste inte ha munskydd även på så här publika platser och det tycker inte jag riktigt är okej, för det finns ju alltid folk som är riskpersoner, du vet ju inte. Als je de absolute sterftecijfers door corona zou vergelijken tussen Zweden en België, lijkt de balans in Zweden beter mee te vallen. Maar als je het aantal doden per 100.000 inwoners gaat vergelijken, zie je dat Zweden wel opmerkelijk zwaarder getroffen is dan zijn buurlanden. Denemarken, Noorwegen en Finland, waar net als bij ons een snelle lockdown is afgekondigd. For me it was like, for me I never even thought about locking down Sweden. It's such a strange idea. Dit is Emma Frans, een van Zwedens meest bekende wetenschappers. Als epidemioloog verbonden aan het gerenommeerde Karolinska-instituut. Een van de grootste medische universiteiten van Europa en de instelling die de Nobelprijs voor geneeskunde uitdeelt. Niet het soort wetenschappers dat roekeloos experimenteert dus, ook al volgt de rest van de wereld een andere strategie. I don't think it was a gambit because actually Sweden we had this pandemic plan and it was developed before the pandemic. It was published in December last year. So we followed our plan. So I wouldn't really call that following a plan. Isn't really a gamble, I would say. Many of the measures taken is also not necessarily, the main goal of them is maybe to get people to feel this kind of sense of security. Yeah, we're doing something, signaling kind of political strength and also getting people to feel like, we close the borders and... Heeft de Zweedse strategie levens gekost en ten voordele van wat? De vraag blijft intrigeren. Niet echt bij de Zweden zelf, die volgen het beleid, maar de Britse Laura, die nu al 2 jaar aan de Zweedse westkust bijklust in een bed and breakfast, is er nog niet uit. Are they mad? Maybe a little bit mad. Definitely for me, at times I want to scream because I feel like I'm the mad person wearing a mask on a bus and everyone turns and looks like, oh God, what is she doing? But am I mad because I want to stay safe? Are they mad because they are just going on as if everything's normal? I don't know. It's like a very straight line in Sweden, which they will follow the line until they're told to follow another line. They'll just take it and not question it, whereas I think as a British person now, sort of with a lot of politics and stuff that's going on in my country, we're sort of questioning a lot more where the information comes from and is this the right thing to do or should I be looking for another thing to do? But that's not the case here. Everyone's just, yes, I will do that, fine, no questions. So
Yeah, again, maybe it's a stereotype, but that's the way it seems to be, yeah. Draconian measures, I think they also cost lives. So it's kind of like keeping some kind of balance between many parts of, the society has to continue to work even though we are having this crisis. Met een mondmasker word je raar bekeken in Zweden. Maar maatregelen zijn er wel degelijk. Al sinds het begin zijn ze van kracht en worden ze goed opgevolgd. Afstand houden, handhygiëne en nergens meer dan 50 mensen samenbrengen op één plek. Slecht nieuws voor de Zweedse pretparken zoals Liseberg. In zijn 100-jarig bestaan heeft het nog nooit een volledig seizoen moeten overslaan. It's still hard to understand today, given that we are right now the only amusement parks in Europe that are closed. It is very, very surreal, I have to say, standing here in a park that is completely dead. Of course, different countries have had different strategies, and here in Sweden, activities like these has just not been prioritized. There are also a few other areas where you could say Sweden has gone its own way, but I think we are probably the most absurd example of you could say of how that line has been drawn differently than basically the rest of the world. In België zijn de pretparken intussen al een hele zomer open en trekken ze massa's volk. In die zin zijn de Zweedse maatregelen strenger dan bij ons. Niet meer dan 50 mensen bijeen, dus ook in de Zweedse cultuursector vallen er rake klappen. De Koninklijke Zweedse Opera neemt het voortouw in de onderhandelingen met de overheid om een cultureel bloedbad te voorkomen. We are stately financed and we have got economical support. So at least we know we will survive this year, definitely. But I mean, there's a lot of companies around Sweden they will go out of business. We also have a lot of freelance artists, and it's devastating. I mean, I spoke to one artist, she didn't have any money coming in for 9 months. It's horrible. Ondanks het vele leed kan de directeur zich net als haar meeste landgenoten zich vinden in de algemene aanpak van de overheid. Did we do the right thing? So far, it seems like we actually did do the right thing. But I don't think we will know that. I think, as most people say, it might take another year before we know. And if you look at the economy of Sweden on a whole, I think we are not as damaged as very many other countries who made a total lockdown. De Zweedse corona-aanpak is anders. Consistenter ook. Ze paste zich niet aan andere landen. Je zou kunnen argumenteren dat andere landen zich eerder hebben aangepast aan de Zweedse aanpak. Jag hoppas och tror att genom att ha helt stängt att det kanske är bättre för ekonomin i landet långsiktigt. Men ja, jag vet inte. Det är väl vad jag gissar och hoppas i alla fall. Jag vet inte. Jag försöker hålla avstånd och inte träffa så mycket folk helt enkelt egentligen. Så att, det är väl min strategi.